En daarin gaan jongeren met ouderen interviews doen met oudere mensen die echt authentieke culinaire gerechten kunnen maken bij het land waar het wordt uitgevoerd. Nou, wij zijn bevoorrecht dat we hier in Bonaire ook die mensen konden hebben, dus dat vond ik hartstikke leuk. Dus wij hebben 6 leerlingen hier benaderd om mee te doen aan dat project. En zij hebben samen met mevrouw Zulaika geoefend om goede vragen te stellen aan de ouderen over waarom dit recept, waar komt het vandaan, waarom is het authentiek enzovoorts. En vervolgens, een dag later, hebben die kinderen met die ouderen het recept gemaakt. Dus één oudere met 2 leerlingen bezig met het recept, zodat het overgedragen wordt naar de jongere generatie. U zei het net over de doelen, maar wat willen jullie mee meer bereiken? Nou, we willen eigenlijk dat de authentieke van Bonaire, dus ook de authentieke gerechten van Bonaire, in stand blijven. Dat de jongeren daarmee in aanraking komen, dat ze weten waarom het authentieke gerechten zijn. En dat het eigenlijk blijft bestaan. Dus dat zeg maar, de jongere generatie de mooie recepten die de ouderen met zich meenemen, overnemen. En dat dat van generatie op generatie gaat. Zodat het authentieke van Bonaire altijd blijft bestaan. Dat is eigenlijk het idee erachter. Is er enig idee wanneer het boek uitkomt en waar kan men het kopen? Nou, het boek is altijd digitaal, dus waarschijnlijk zal het eind juli vanuit Bonaire, het stuk van Bonaire, op de site staan. Dat is van het IMOCH-project, Griekse I, M-O-C-H, in hoofdletters, en dat kun je gewoon googlen. En volgens mij kun je ook via die site een boek bestellen als je hem op papier wil. Maar in principe is die gewoon online, want er zijn heel veel landen die eraan meedoen. We hebben ook in een artikel gestaan van Bonaire.nu, daar staan ook nog dingen in. En er staan ook bij welke landen er allemaal meedoen. Maar het mooie hiervan is dat eigenlijk de hele wereld kan zien hoe we het hebben aangepakt. Welke 4 authentieke gerechten er op dit moment door die kinderen zijn gemaakt en geïnterviewd. Ja, en daar kan eigenlijk de hele wereld lezen en zien. En wij kunnen het ook van andere landen zien. En wat is jullie ervaring hiermee met de kinderen in dit project en ook met ouderen erbij? Ja, ik vond het fantastisch. Ik moet eerlijk zeggen, ik had het niet verwacht. De kinderen waren in eerste instantie best zenuwachtig. We hadden hele lieve, nou, ouderen zijn altijd lief, maar deze waren gewoon fantastisch en heel lief. En je merkte in de eerste interview dat de kinderen nog wat onzeker waren en een beetje zenuwachtig. Maar ik moet zeggen, de ouderen haalden dat heel erg weg door heel liefdevol met die kinderen te praten. En toen kwam het gesprek ook op gang. En je merkte ook de betrokkenheid van de kinderen van ons, dat ze het ontzettend leuk vonden om aan de ouderen te vragen waar het vandaan kwam en ook om met hun die gerechten te maken. Het was niet dat kinderen verveeld raakten of zo, het was echt geboeid en ja, dat vond ik mooi om te zien. Dus eigenlijk de aansluiting van jong naar oud en van oud naar jong, dat fantastisch mooi is om te zien dat dat toch heel erg goed werkt. Is dit misschien enig idee om dit ook mee te nemen in de lesstoffen? Of gaan jullie hiermee wat meer doen, meer gezien naar het onderwijs toe? Ja, dat lijkt me zeker voor onze doelgroep bij speciale lesplaatsen fantastisch om te doen. Kijk, meer uit de school, meer naar de ouderen die jouw ervaringen met bijvoorbeeld de gerechten. En dat kinderen leren van ouderen, ook het authentieke van Bonaire. Want ik vind dat dat echt niet kwijt mag raken. Ja, dat lijkt me heel goed om dat voor volgend jaar als project op te stellen. Dus dat bijvoorbeeld een pro-klas met 4 leerlingen naar een ouder gaat en ditzelfde concept uitvoert. En dat we dat op de site bij ons zetten van de scholengemeenschap en het SLP. Zodat ook iedereen op Bonaire dat in kan lezen en dat de kinderen ook trots zijn erop. Dat is zeker zo.